Ja. In ieder geval wel. Ongelooflijk leuk om te zien dat als je anderhalf jaar geleden een keer met een paar gekke mensen iets bedenkt, dat er dan ook nog mensen zijn die dan denken, oh, dat is leuk, we gaan meedoen. En dat er dan ook nog zeg maar 35 mensen lezingen gaan geven en dat alleen maar doen omdat ze hun kennis willen delen. Dat is precies wat we hier willen doen. Ik noem het ook vaak een kennisdeeltjesversneller. Dus ik moet eens even op nadenken van dat woord. Mijn naam is Peter Ros. Ik ben ondernemer. Zijn er hier nog meer ondernemers? Mensen met ondernemend gedrag? Oh, kijk, geweldig. Helemaal goed. En ik moet bekennen dat ik eigenlijk heel lang het gevoel had dat ik helemaal niets van de wereld begreep. En er is gelukkig de afgelopen tijd verandering in gekomen. Maar toen ik op school zat, en dan moet je weten, ik was zo goed op school, dat ik eerder weg mocht. Ja, en ik had het systeem gehackt, zeg maar. Maar er waren zoveel mensen die een beter idee vonden dat ik van school afging, dat het op een gegeven moment was daar consensus over. Mooi dat het op een gegeven moment wel onthouden. Maar ik heb daar heel lang last van gehad en ik dacht van, ik begrijp de wereld niet. Ik kwam in de corporate wereld terecht, nadat ik eigenlijk van spijkerbroeken gaan verkopen. Ik kwam er eigenlijk achter dat ik eigenlijk alles wel kon verkopen. En toen kwam ik in een management team terecht. Ik ging steeds minder van snappen. Ik werd er eigenlijk heel ongelukkig van. Heel ongelukkig. En toen kreeg ik trainingen en toen moest ik naar Nijenrode en ik moest allemaal modellen leren. En ik snapte er eigenlijk niks van. En ik had het idee dat iedereen om mij heen het heel goed snapte. Want het was zo complex, de wereld. En een paar jaar geleden begon dat te veranderen. 14 jaar geleden ben ik samen met Jan Henken, niet gehinderd door enige kennis over zijn internetbedrijf begonnen. Waarbij wij bedrijven helpen om hun verhaal scherp te krijgen en een strategie te bedenken samen met ze in het verhaal online te krijgen. En een van die dingen, daar is vandaag al een paar keer over gesproken en ik weet niet wie er bij Jury heeft gezeten net. En daar nog een soort van, ik ga het een stuk rustiger aan doen, maar ik ga wel een klein stukje uit zijn verhaal pakken. Is die transparantie van het internet. En daarmee werd eigenlijk voor mij de wereld veel duidelijker. Ik had eigenlijk op een gegeven moment zoiets van, hé, ik begrijp het veel beter. Want wat eigenlijk op neerkomt is dus, als mensen iets doen op de wereld, dan moeten ze gewoon hun stinkende best doen. En als ze hun stinkende best doen, dan krijgen ze goede pers. En als ze goede pers krijgen, dan krijgen ze meer publiek. En als ze meer publiek krijgen, dan zou ze misschien centjes mee verdienen. Misschien een levensonderhoud voorzien. Ik vond het eigenlijk wel een heel mooi systeem, dat steeds meer zo ging werken. En ik had ook steeds ruzie met reclame, jongens. En als je zeg maar 14 jaar geleden een internetbedrijf begint, Dan was er eigenlijk maar één manier om toen er nog aan mijn klanten te komen, dat was van je reclamebureaus. Nou, ik weet niet of je het model van een reclamebureau een beetje kent. Ja. Ken je dat? Ja? Dat noemen ze wallet sharing. Hè? Dat is zeg maar proberen zoveel mogelijk onderdelen uit de portemonnee van je klant te halen. Dus dat betekent, die klant moet drukwerk hebben, en die klant moet studiouren moeten verkocht worden en projecturen verkocht worden. En ik wil verdienen op het drukwerk, en ik wil verdienen op studiouren, en ik wil verdienen op die mogol die website gebouwen, dat was ik dan. En ik vond het eigenlijk helemaal niet leuk. En het eindproduct was ook vaak niet wat voor mijn gevoel de meeste relevantie met de klant raakte. Er was wel heel veel geld uit die man zijn zak getrokken of dat bedrijf. En er waren hele mooie dingen gemaakt. Althans mooi, dat is natuurlijk net hoe je er tegenaan kijkt. En 8 jaar geleden, wij werkten voor een aantal grote reclamebureaus. Ik zei, ik wil het gewoon niet meer. Ik stop er gewoon mee. Ik ga niet meer voor die mensen werken. Ik wil voor de eindklant werken. Ik heb ruzie gehad. Heeft heel veel omzet gekost. En uiteindelijk ben ik er ongelooflijk blij mee. Ik heb nog geprobeerd met een paar van die reclamebureaus waar wij veel mee samenwerken om te kijken van hoe kan ik misschien die online gedachten erin krijgen. Maar ja, bij de meeste kwam ik in. Die hadden nog niet eens wifi. Internet was toch iets dat, ja, dat was inderdaad je last van, dat was straks weer weg. Maar, nou, dat is niet gebeurd. Dus die transparanter worden de wereld, en daar hebben natuurlijk die reclamebureaus, ik ga niet de hele tijd reclamebureaus lopen bashen, want dat hoeft niet. Los ik zelf op dit moment vanzelf op. Never spoil a good crisis, zeggen we wel eens. Maar door die transparantie, en ze zeggen wel eens, internet is cutting out the middleman. En daar hebben dit soort bedrijven natuurlijk heel veel last van. De makelaar, de drukwerkmakelaar, de makelaar van huizen, de makelaar van documenten, de makelaar in informatie eigenlijk in zijn algemeen, die heeft het moeilijk. En waarom heeft de makelaar in informatie het moeilijk? Omdat informatie vrij toegankelijk is. En dus, waar 10 jaar geleden kennis macht was, is dat nu eigenlijk geen issue meer. Als je morgen iets wil weten over moleculair koken,
En je gaat er 3 of 4 dagen flink over zoeken of iets anders doen. Ik zeg niet dat je goed kan koken, maar je kan er wel veel over te weten komen. Dus kennis is vrij beschikbaar. Dat is 1 ding. En we hebben in de afgelopen 2 jaar meer data aan informatie geproduceerd dan de afgelopen 200 jaar daarvoor. Dus dat is best wel, denk ik. Maar ik denk dat we over 10 jaar dat heel weinig vinden trouwens, want dan blijkt het nog veel meer te zijn. Maar voor nu is dat veel. En informatie kun je overal en altijd op ieder moment consumeren. Dat is ook pas 6, 7 jaar. Nog niet eens. Voorheen was informatie schaars. En dus onthoud even daar waar we bijvoorbeeld 7 jaar geleden nog bereid waren om voor de televisie te gaan zitten wachten. Tot het 8 uur was om te kijken wat voor weer het morgen werd. Gekke idee, dat is al. Ja, precies. Wat een mafkeze. Ik heb te wachten naar, kijk wat voor. Is wel zo. Het is 8 uur. Oeh, morgen is het mooi weer. Ja. Goh, gelukkig. En volgende dag, het is mooi weer, had gelijk. Nou. En nu gaan we naar het. Dan moeten we naar het station fietsen en dan kijken we op onze telefoon. En dan kijken we op buienradar of gaat het nu regenen of over 5 minuten. Dus dat is, daar zit natuurlijk een dat doen we lachen over, maar als je gaat nadenken over, en het gaat niet alleen over dit soort informatie, maar het heeft natuurlijk een ongelooflijke impact op de manier waarop we ook informatie consumeren. En dat daar waar we voorheen blij waren dat er informatie was, maar achter het journaal, of we sloegen een blad open en er was een leuke advertentie voor een aanbieding van een reis, oh god, kijk eens, en dan stond er ook nog, sla snel om naar bladzijde 12, en dan dacht ik altijd, wat zou er nou gebeuren als ik het over 5 minuten doe? Dat staat er nog steeds. He, dus dat is ook anders. De korting kun je altijd krijgen. Dus die informatie schaarste die is eigenlijk omgezet in informatie overloopt. Er is gewoon eigenlijk simpelweg te veel informatie. Meer dan we aan kunnen. Vandaag is ook een mooi voorbeeld. Je moet kiezen tussen naar welke sessie ga ik. Wat ga ik doen? Wat ga ik kijken? Wat ga ik consumeren? Wat ga ik doen? Ik zeg al, Martin Bril heeft er al iets moois over geschreven. Je mist meer dan je meemaakt. Maar dat is helemaal niet erg. Wat er vervolgens gebeurt, is dat de manier waarop mensen informatie consumeren, natuurlijk dan ook verandert. En want daar waar we het vroeger leuk vonden als er een brokje informatie op afgegooid werd, laten we dat op. Daar is dat nu anders. Nu, eigenlijk vergelijkend het makkelijkste vergelijking is met je inbox. Wie heeft hier wel eens iets te veel mail in zijn inbox? Okay. Kunnen we het ook nog een keer over hebben? Dat kun je oplossen. Dat levert nou stress op. En als je nou naar je doet je inbox open, ga je dan kijken. Oh, joepie, 80 mail. Nou, die ga ik zo allemaal lezen. Nee, dus wat je gaat doen is je gaat filteren. Je gaat kijken van welke kan ik de eerste weg flikkeren. Toch? Dus die weg. Oh, nieuwsbrief heeft iemand heel lang ook weg. Ik lees allemaal mijn nieuwsbrief. Nou, die weg. Oh, dit, nou, dat bewaar ik in dat mapje en dan staak ik dat. Lees ik 1 keer in de week. Dat is het mapje wat je 1 keer in de week leeg hoort. Zonder te lezen. Of 1 keer in de maand. Zeg maar. En dan hou je zeg maar alleen nog maar de relevante mailtjes over. De mailtjes waar je echt niet mee moet. Maar dat jij ze hier dan nog weggehaald? Nee, maar ik heb geen volle inbox meer. Dat is een andere discussie. Oké. Discussie. Laat ze gewoon informatie ervan zeggen. Ja. Nee, maar dat is de. Even de herkenning van veel mensen. Je kan natuurlijk regels instellen en je kan natuurlijk allemaal. Maar het gaat even om het vergelijken met hoe je informatie komt binnen. Goed, dus die wereld die is helemaal wat dat betreft aan het veranderen, want je gaat filteren. Dus ik ben er ook van overtuigd dat daar waar we eerst bezig waren met kijken waar kan ik informatie krijgen, toen kwamen we in het systeem terecht waarin we informatie zelf konden zoeken. Dus met Google. En een van de belangrijkste vaardigheden wordt nu. De juiste filters instellen. Hoe filter ik de wereld om me heen zo dat ik iets aan heb en dat ik de relevante informatie krijg? Als je nou echt helemaal niks meer onthoudt van wat ik ga zeggen, onthoud in ieder geval het woordje relevant, want dat is wel iets wat zeg maar heel belangrijk is en nog veel belangrijker wordt. En dat zijn we ergens met z'n allen natuurlijk een beetje kwijtgeraakt op een gegeven moment. Wat is relevant? Eigenlijk meer van wat vind ik belangrijk om jou te vertellen. En dat is gegaan naar wat vind ik belangrijk om te weten. Dus die relevantie en zo stellen wij die filters in. Goed, dus die even de lijn terugpakken, die wereld van internet die zorgt voor transparantie, die zorgt ervoor dat er informatie vrijelijk beschikbaar is. En gek genoeg voor mij werd dat een soort van, ja, ik vond het duidelijker worden.
Dus ik had zoiets van, goh, het wordt veel simplexer, heb ik vorig jaar van Manfred van Doorn geleerd. Simplexiteit, ik noemde mezelf decomplexer. En dan zeggen ze, oh, dat is slim. Nou, dat doe ik eigenlijk alleen maar omdat ik het allemaal anders niet meer snap. Dus ik probeer alleen maar de wereld zo te maken dat ik het nog snap. Maar dat helpt wel met mijn vak om de essentie uit het verhaal te halen. Dus ervoor te zorgen dat er relevante content wordt gepubliceerd voor mijn klanten. Nou, goed, dus dat werd allemaal steeds duidelijker. En op een gegeven moment werd het zo duidelijk dat, dat ik laatst een lezing deed voor een aantal... Er zaten wat bankiers en verzekeraars. Nou, dat is echt altijd geweldig leuk, want dat is ruzie. Keihard, altijd meteen met een aantal stellingen. Ik zei ze het niet eens. Gaan we straks naar terugkomen. En er zat iemand van Tiers Nimbas, dus een business school. In Tilburg en ook in het buitenland. En die zei, nou, is het wel goed, die nieuwe modellen die je allemaal hebt, die moet je ook eens bij ons komen op een leerstoel komen. Dus nou, ik ga dan nog lesgeven. Ik heb dus geen diploma, daar waren jullie al achter, denk ik. En daar denken ze van, terwijl ik eigenlijk denk van, ja, ik vertel alleen maar hoe de wereld in elkaar zit. Namelijk eigenlijk, als ik naar business kijk, wat gaat over ondernemerschap hebben, moeten we gaan nadenken over welke waarden we toevoegen. Dat klinkt heel makkelijk. Maar als je dat even vergelijkt met hoe de wereld eruit heeft gezien de afgelopen jaren, is dat een heel groot gedeelte van de mensen die heel veel geld hebben verdiend de afgelopen 10, 20 jaar, die hebben heel veel geld verdiend met waarde onttrekken uit de maatschappij. En je kon heel rijk worden met waarde onttrekken. Dus financiële producten verkopen waar iemand niet iemand iets aan had. Misschien wel producten verkopen waar sowieso niemand iets aan had. Abonnementen verkopen met het doel dat ze nooit opgezet zouden worden en daar niet echt iets voor leveren. En dat zijn natuurlijk, daar zijn ongelooflijk veel mensen rijk van geworden. Bankiers, makelaars, notarissen, accountants. Dat zijn ook meteen de groep mensen die het over het algemeen erg moeilijk hebben. En ook de mensen die het moeilijk hebben om na te denken over wat was ik ook weer aan het doen. Ik weet niet of jullie bij de sessie van Jan Henk hebben gezeten, iemand hier van jullie, over de why. Ja. En dat is vaak, die bedrijven zijn vaak kwijt waarom ze iets doen. Ze weten nog wel ongeveer wat ze doen. Ze weten nog een klein beetje hoe ze doen, maar waarom ze het deden, geen idee. En in het waarom ligt natuurlijk vaak de essentie van wat je doet. Dus wat ik denk is dat we van winstmaximalisatie, zoals het er eigenlijk altijd uitzag, moeten gaan naar waardemaximalisatie. Ja, dus daar waar bedrijven altijd bezig zijn geweest met winstmaximalisatie, hoe kunnen we meer geld verdienen met ons product of dienst? En dat werd dan vaak aangestuurd door de Excel-manager. De Excel-manager die zit achter zijn lijstje en die denkt van, hey, als ik nou hier 5 cent duurder maak en hier kan ik misschien de inkomen op 10 cent afknijpen en ik stop dan op 300 mensen die gaan eruit, dan gaan we maar Excel zo. Dat vinden de aandeelhouders top. En dat is helemaal uitgeknepen. Ja, want dat geld is er niet meer, die groei is er niet meer, die ongebruikelijke groei is afgelopen. En wat je nu ziet gebeuren is dat bedrijven die in staat zijn om heel duidelijk waarde toe te voegen, dat die heel gezond geld kunnen verdienen. En wat ik dan interessant vond om even te gaan naar waarom zouden het open source denken en zeg maar de zwermtheorie of zwermen van ondernemers het gaan winnen van grote organisaties, is het volgende. Op dit moment denk ik dat er een aantal vaardigheden, skills nodig zijn om het te redden. 1. Snelheid. Als je een aantal sessies vandaag hebt gevolgd, met name die van Juri, waar nog een aantal mensen met hun haar achterover zaten toen ik 5 minuten later de zaal binnenkwam. Snelheid. Snelheid in ontwikkeling, snelheid van reageren, snelheid van innovatie, de snelheid waarmee je in staat bent om de markt te doen. Grote organisaties blinken meestal niet uit in snelheid. Kennen jullie Wikispeed? Wat vroeg je? Wikispeed, oké. Wikispeed, de XPRIZE, die had een prijsvraag uitgeschreven. Bouw een auto die 100 miles to the gallon doet en voldoet aan alle veiligheidseisen van 2000, weet ik voor wat. En doe mee met die prijsvraag. Nou, er gaan natuurlijk een aantal autobouwers gaan daarin mee. En er was één meneer, Jos, ik ben zijn naam even kwijt. Dat was een softwareontwikkelaar en die dacht, ja, hoe moeilijk kan het zijn om een auto te bouwen? Hè? Dat kan niet zo moeilijk zijn. En die is zeg maar open source een auto gaan bouwen. Met 35 mensen samen, was het de eerste team, het team is inmiddels veel groter. 35 mensen en die kennen elkaar niet.
Het grootste gedeelte van die mensen kenden elkaar. Die hadden alleen maar een zeg maar, samenwerking online met het ontwikkelen van een auto. En raad eens wat, binnen 3 maanden had zijn prototype van een auto gebouwd. Die 100 miles, de Gamble deed en voldeed aan die eisen. Ze hebben het niet gewonnen. Ze zijn wel, weet ik, misschien weet jij het, 50 of 60 geworden, maar niet de eerste geworden. Maar het is natuurlijk onvoorstelbaar. Eigenlijk als je dat vergelijkt met de traditionele industrie in elkaar zit, dat, waar een, zeg maar een aandrijflijn 10 jaar mee moet en een carrosserie 15 jaar. Ik bedoel, ze hadden wel gewonnen van Ford en van noem maar op, van alle grote automerken. In 3 maanden tijd. 3 maanden tijd. Dat is natuurlijk een snelheid onvoorstelbaar. Het hele project was open source. Er waren een aantal dingen die anders waren dan hoe de meeste autofabrikanten bezig waren. De meeste autofabrikanten die gingen met die prijs mee doen en die gingen nadenken, oké, wat wordt het businessmodel? Daar gingen ze eerst over nadenken. Toen waren ze 3 maanden verder, had iemand al een auto ontworpen. Nou, dus ja, zo gaat het natuurlijk. Er wordt eerst heel lang gepraat over hoe gaat het businessmodel legitimeerd worden. Hoe gaan we vervolgens onze patentrollen eroverheen laten jagen om ervoor te zorgen dat als we iets nieuws verzinnen, dat niemand anders het mag gebruiken. En hoeveel gaan we er zoveel mogelijk geld aan verdienen. De jongens met het open source project, die dachten natuurlijk heel anders, die wilden gewoon problemen oplossen. En dat zie je vaak gebeuren bij mensen die nieuw toetreden in de markt. Die jeuken waar het krabben, die krabben waar het jeukt. Die denken, verrek, het is je moeilijk zijn, gaat zelf om. Zo begint het vaak. Zo zijn ook de meest interessante start-ups van de laatste tijd ontstaan. Wat kun je er nou van leren? Los, je kan natuurlijk heel veel van leren. Die open source gedachte, die gaat veel verder dan software alleen. Open source is eigenlijk begonnen bij software. Heel veel mensen weten het niet, maar die denken dat open source software nog steeds iets is voor homebrew clubjes die een beetje lopen te klooien. Nou, dat is niet helemaal waar. Android loopt op, het draait op Linux en de hele grote systemen van de NASA draaien erop. Dus het is al lang een heel serieus software platform. En open source, ik weet niet of je sowieso de definitie kennen van open source, maar open source is het principe is dat de broncode, de broninformatie, vrij beschikbaar is voor iedereen om daarop te ontwikkelen. En te verbeteren. Daarvan uitgaande dat die ontwikkeling en te verbeteren. Ontwikkelen verbeteren. Dus open source, dat staat haaks tegenover de manier waarop we de afgelopen jaren onze businessmodellen hebben opgebouwd. Namelijk, ik verzin iets, iemand anders mag er niks mee. Beetje dat kennis is macht principe. Ja, dus die twee dingen die... Die passen ook heel erg bij elkaar, die overvloed aan informatie versus kennis is macht en gesloten systemen en open systemen en vrije beschikbaarheid van informatie. En wat gebeurt er op het moment dat je energie en informatie en intentie, dat is belangrijk, dat weet je, loslaat de energie één kant op richt, zonder dat misschien in eerste instantie het idee is dat je geld gaat verdienen, want dat kan ook heel vaak dingen tegenhouden, dan kan een ontwikkeling heel snel. Grote organisaties hebben daar last van, die krijgen het niet voor elkaar. Dus die kopen vaak, dat zie je nu, de grote organisaties kopen alleen maar. Die kopen innovatie, maar die kunnen zelf niet meer innoveren. Daar komt nog wat anders bij kijken, dat is vandaag ook nog een paar keer gezegd. De manier waarop wij mensen opleiden. In Nederland leiden we op tot voor de middelmaat. Hè. Daarom ben ik ook voor het eerst echt trots, zo trots, dat ik nooit mijn school heb afgemaakt. Dat heb ik ook helemaal niet in de weg gezeten. En een leven lang leren, ja inderdaad, ik had nooit gedacht dat ik nog met plezier zou leren. Maar ik verslind boeken en ik lees veel en ik luister en noem maar op. Alleen wel op de manier waarop ik het wil en in mijn tempo en met de relevantie ik zelf niet. Maar wat doen we ook? Scholen zijn over het algemeen, en zeker als je specialist ergens in wordt, word je opgeleid dat je iets gaat doen. Dat je het pas gaat doen als je zeker weet dat je geen fouten meer maakt. En wat is nou het principe van innovatie? Van fouten kun je leren. Van fouten kun je leren. En ook daar onderschrijf ik het verhaal van Juri. Ik zit 14 jaar in de internetbusiness. En bij internet heb ik alleen maar het proces van iteratie gezien. Dus alleen maar iets proberen, dit werkt wel, dit werkt niet, het vervolgende, dit werkt wel, dit werkt niet. En daar heb je dus een bepaalde cultuur voor binnen je bedrijf nodig. Nou, een cultuur dat mensen niet alleen bereid zijn om fouten te maken, maar dat het ook gewoon durven toe te geven en te zeggen, nou, het is niet gelukt, gaan we wat anders proberen. Maar denk je nou echt dat het in hele grote organisaties kan? Dat gaat alleen maar om efficiëntie. En wat is nou het nadeel van efficiëntie? Daarom zeg ik ook wel eens tegen mensen, efficiëntie cuts your balls. Efficiëntie gaat je nu niet verder helpen in de business. Jarenlang wel. Efficiëntie gaat je nu niet verder helpen. Want efficiëntie zorgt er ook voor dat die mensen niet durven te innoveren. Dat ze niet durven buiten de lijntjes te kleuren. Efficiëntie gaat alleen maar over het bestaande proces verbeteren.
Efficiëntie is, hey, ik doe dit nu met 10, kan ik het met 8? Ik doe het met 8, kan ik het met 6? En ik kan het nu met 6, maar kan ik er 110% van maken? Hetzelfde proces. En daarom gaan die grote bedrijven dat ook niet redden. Ze kunnen die snelheid niet maken. En er komt nog wat anders bij. Ze kunnen vaak die relevantie ook niet te pakken krijgen. Want dan komt er wat anders. En dat vind ik het goede nieuws. Want heel vaak zeggen mensen, ja, maar die crisis is moeilijk, dit en dat. Even, wie denkt er trouwens dat we in een crisis zitten? Dat is vorige week gehoord. En iemand zei het. Alleen in Nederland zit in een crisis, de rest van de wereld zit helemaal niet. Nee. En mensen, het is ook helemaal geen crisis. Een crisis, het is een transitie. Het is hetzelfde als iemand zegt, als iets al 5 jaar bezig is, ja, dat is een trend. Ah, als de 5 jaar bezig is, geen trend meer, hoor. Of als iets 4 jaar bezig is, ja, YouTube, ja, dat is een hype. Oh. Denk het niet. We zitten in een transitie naar een andere werkelijkheid. En heel veel mensen denken, ja, dat gaat dan straks over. Dan gaan we weer gewoon weer verder met geld verdienen. Nou, dat denk ik niet. Ik denk ook niet dat we net zoveel geld gaan krijgen als dat we hadden. En dat we daar ook niet meer zo makkelijk aan gaan komen. Maar ik denk dat het goede nieuws is dat alles goedkoper wordt. Neem nou ondernemer. Mijn oudste zoon is 15. En die heeft vanaf zijn 13e een brommer waar hij aan sleutelt. Ja? Toen dacht hij op een gegeven moment, nou, die brommer, dat is een leuke crossbrommer, maar daar moet ik nou toch maar eens een keer een project van gaan maken als ik 16 ben. Ik wil dan onderdelen kopen. Toen dacht hij, nou, dat is niet handig. Ik koop gewoon nog 2 van die dingen en dan maak ik er 1 van. Nou, dat lukte. En die andere kreeg hij ook nog aan de praat. Die had hij voor 90 euro verkocht. Die verkocht hij voor 200 euro. Dan dacht hij, hé, vrek. Ja. Dus ik heb geen schuur meer. Dat is wel een schuur. Ja, Kees, je hebt het laatst gezien. Ja, het staat helemaal vol. Maar als ik zie hoe die jongen onderneemt, want hij onderneemt gewoon. En zijn onderneming is Marktplaats. Hij heeft de fiets van mijn zoon meegenomen, die te lui was om mezelf te plakken. Ja, maar ja, en heeft hij nog steeds gezien, die zat op Friesland, Kees. die heeft zijn telefoon en heeft Marktplaats. De telefoon, daar maakt hij foto's mee. Dan zit hij op Marktplaats, dan communiceert hij mee, dan maakt hij de prijs mee af. Dan kijkt hij of degene betaalt op zijn ING en hij stuurt het op. En hij vindt het helemaal normaal. Hij vindt het dus helemaal normaal. Het zijn wij die dat bijzonder vinden. He, dat is net als het laatste wat ik een leraar zeg over focussen maar over social media. Doe niet zo krampachtig. Voor die kids is het als water uit de kraan. Ja, dat klopt. Dus wij proberen ons steeds de kinderen te vertellen. Oh, water uit de kraan. Moet wel oppassen dat je dat gaat gebruiken. Dan kunnen we wel verkeerde dingen mee gebruiken. Ja, klopt. Als je kraan open laat staan, dan wordt het ook niet mooier. He, maar zij laten zich dus niet belemmeren door, ja, het is er gewoon. Nou, dus dat is het volgende. Als je nu wil starten met ondernemen of wil gaan ondernemen of aan het ondernemen bent, is mijn tip ook, ga nou eens terug naar wat je nou eigenlijk nodig hebt. Want je hebt helemaal niet zo heel veel nodig. Reclame maken. Hoorde je me het woord reclame zeggen? Goed. Communicatie is nog nooit zo goedkoop geweest. Iedereen kan en mag publiceren, overal. Facebook, YouTube, LinkedIn, Twitter. Je kan een website bouwen met WordPress. Google Plus. Dat wordt straks nog veel relevanter. Ja. Dat wordt het al. Noem maar op, je hebt allerlei kanalen waar je op kan publiceren. En allemaal voor niks. Je hoeft alleen maar te doen. Je hebt geen filmstudio nodig, je hoeft alleen maar een telefoon te kopen. Met de camera erop. Met diezelfde telefoon kun je er eventueel nog bewerken en opsturen. Klaar. Super makkelijk. Vervoer. Ja, daar kun je heel ingewikkeld over doen, maar je hebt die hele grote auto niet nodig. Dat is iets wat in je hoofd zit dat je die nodig hebt, maar die heb je niet nodig om te ondernemen. Er is niemand meer die gaat kijken van, als je zegt van ik ben met het openbaar vervoer gekomen, ook wel hip ook. Hè? Ik had hiervoor een A6, ik denk ja, dat is niet handig. Ik heb nu een Prius. En de mensen zeggen, jongen, die is wel met zijn omgeving bezig. Hè? Ja, dat klopt. Het scheelt ook 700 euro in de maand. Dat is van geld. Je hebt het niet nodig. Geldkantoor. Nou ja, neem dit voorbeeld. Het blijft nog steeds een leuk verhaal natuurlijk. Anderhalf jaar geleden ben ik hier naar de Kamer van Koophandel gegaan. Dan heb ik gezegd, hey, we hebben kennis over. Jullie hebben ruimte over. Zullen we rijden? Dat was een gesprek van 10 minuten. 350 vierkante meter. Ik zeg niet dat het iedereen lukt. Dan moet je jou vragen of 350 vierkante meter nodig. Goed, drukwerk, een portfolio in elkaar draaien, een computer,
is niet duur meer. Ja, natuurlijk als je een mooie Apple wil hebben wel, dat is trouwens wel aan te raden, want dat scheelt je verderop in de rit weer een hoop geld. Maar als je gaat kijken naar wat de kosten zijn om te ondernemen, die zijn natuurlijk veel, veel lager geworden. En als je weinig kosten hebt, kun je ook snel bewegen. Nou, dat is het volgende voordeel wat we met z'n allen hebben, als zwerm van de kleinere ondernemers. En dat is namelijk dat we niet alleen snelheid hebben, maar dat we ook in snelheid kunnen keren. Want hey, als we denken van ik heb dit geprobeerd, het lukt niet. Nou, een beetje zo, een beetje zo, een beetje zo. Die kant op. Het wel echt een beetje anders bepalen, is wel handig. Ik kom ook wel steeds ZZP'ers nodig en dan denk ik, oh, je bent coach, je bent webmaster, je bent ontwerper, je bent psycholoog, je doet lezingen. En ik denk, oh ja, zit het wel handig om je een klein beetje op een gebiedje te focussen. Maar je bent flexibel, je kan bewegen. Dat kunnen geldorganisaties ook niet. Vorige week mocht ik een dag voorzitten die ging over duurzame energievoorzieningen voor datacentra. En dat is heel leuk, dan kun je precies zien wat urgentie doet. Hè? Dus urgentie, onder druk wordt alles vloeibaar, als er ergens iets urgent is dan wil het wel veranderen. Nou, datacentra die zijn nog niet bezig met groene energievoorziening. Ja, dat doen ze wel, maar het is allemaal greenwashing. Dat stelt allemaal geen reet voor. Die zijn bezig met groei. Want wij willen meer. Wij willen meer data opslaan. Iedere dag willen we meer data opslaan. We willen meer. We willen sneller internet. Het moet allemaal goedkoper, noem maar op. Dus het enige waar zij mee bezig zijn is hoe snel kan ik die datacentra allemaal neerzetten. En van oudsher staan die data, ik weet niet of het was opgevallen, ze staan in Amsterdam. Of in Rotterdam, op de Weena. En allemaal grote steden. Weet je hoe dat komt? Dichter bij de pijp. Ja, maar dat is deels waar. Dat klopt, maar die pijp is daar neergelegd. Maar het is eigenlijk heel onlogisch. Hè? Dus een datacenter, daar heb je een paar dingen voor nodig. Ruimte, en internetverbinding en energie. En dan gaan ze op hele dure meters zitten. Dat is eigenlijk heel onlogisch. Dat komt omdat de financiële markten, de financiële diensten, die zaten altijd op die plekken, op die knooppunten. En die wilden vroeger natuurlijk die knooppunten van het internet, toen het allemaal nog niet zo bekend was, wilden ze dichtbij hebben. Dat is nu al lang niet meer relevant, maar toch zie je dat noemen ze de horseless carriage syndrome, ik weet niet of je dat kent, dat syndroom. Nou, je kent het misschien, toen we nog paard en wagen hadden, je koetsen, dus waren mensen heel erg bedreven in het maken van dingen met vier wielen. Toen kwam er een motor en dan zou je denken dat de koetsbouwers degene zijn die de auto's gaan bouwen. Dat is niets is minder waar, want de eerste auto's die werden wel de koetsbouwers gebouwd. Maar die hadden bijvoorbeeld één koplamp en die zat rechtsboven. Maar ja, dat kwam omdat dat knol er vroeger wel wat voor zat. Maar de knol was al lang weg. En die koplamp die bleef daar zitten. En de bok bleef er ook op zitten. Dus pas toen er iemand anders uit de andere kant kwam, vanuit een andere branche, een andere kijk, die geen last had van al die legacy die hij meenam, toen werden de auto's eigenlijk, en er zijn bijna geen koetsbouwers meer overgebleven. Nou, bij die datacentra kreeg ik eigenlijk een soort van, het ging dus over duurzame energie en verduurzaming en noem maar op. En over het grootste probleem bij datacentra is koelen. Het koelen van die troep. Dat is gewoon een probleem. En dat doen ze nu nog heel veel met vloeistof, maar dat is niet zo goed voor het milieu, maar dat koelt wel lekker goed. En het liefst doe je dat natuurlijk gewoon, eigenlijk het liefst haal je koude lucht van onder de grond en stop je warme lucht in een huis. Denk ik, toch? Maar dat is nu nog niet zo efficiënt, dat kost eigenlijk te veel en die jongens zijn er niet mee bezig. Toen zei er op een gegeven moment iemand van, het schijnt dat ze in Finland, daar hebben ze namelijk goedkope energie, en is nog voor, dat is best wel koud daar, hele grote datacentra willen bouwen. En toen zeiden de drie grootste directeuren van datacentra, is helemaal niet zo interessant, joh. Want wij doen die investeringen voor 15, 20 jaar, daar schrok ik van, in deze markt. 15, 20 jaar, die investering. En zo snel gaan ze dat nooit terugvinden. Ik zeg, oké, dat vind ik interessant. Dus straks komt er iemand en die zet in, er komt straks een grote investeerder, misschien Google zelf wel, die zegt, nou, ik ben er nou klaar met de gezeur en al die regels in al die moeilijke Europese landen. We pletteren gewoon half Finland vol met die kringen. En vervolgens gaan we dat ook aan andere mensen aanbieden, dus zij worden in één klap worden ze de helft goedkoper. Zijn ze beter voor het milieu, ze kunnen makkelijker en sneller koelen. Die internetverbinding is waarom geen issue meer, we liggen allemaal dikke pijpen heen en weer. Ik zeg, dan zit jij met je investering van 20 jaar. Oh ja. Dus
wat je ziet gebeuren is in iedere branche zijn mensen bezig met kijken naar het lineaire systeem van groei. En de urgentie bepaalt of iemand wel of niet begrijpt dat hij iets moet gaan doen. Nou, dat is denk ik het volgende. Wat het prettige is van zwermen, is dat je heel veel verschillende mensen ontmoet. Met heel veel verschillende ideeën. He, ga maar eens een heel groot bedrijf in, een heel groot corporate in. Ga eens gewoon aan een gemiddelde discussie zitten tijdens de lunch. Het gaat heel vaak over het werk, er zijn heel veel mensen die op dezelfde manier denken. Er zijn ook heel vaak mensen die dezelfde partij stemmen, die dezelfde, heel vaak dezelfde type mensen, die denken allemaal lineair één kant op. En wat wij als kleinere ondernemers in Zwermen als voordeel hebben, is natuurlijk dat we continu mixen. He, dus ik zeg ook vaak, zoek anders denken, want die brengen jou op andere ideeën. Dat is veel interessanter dan mensen die allemaal hetzelfde zeggen. En dat zorgt ervoor dat je op nieuwe ideeën komt. Dus dat is een ander voordeel waardoor wij denk ik sneller kunnen innoveren. Dan is het denk ik nog een ander heel erg belangrijk voordeel. En dat is dat we de maatschappij de afgelopen jaren zo hebben opgebouwd, en dat ging natuurlijk om efficiëntie, dat ging om schaalvergroting en noem maar op, dat we eigenlijk alleen maar zijn gaan denken in one size fits all. Dus als ik iets kan maken, wat jullie allemaal vreten, dan moet ik er gewoon zoveel mogelijk van maken. En dan moet ik zo efficiënt mogelijk doen. En dan wordt het hetzelfde. Dus het is met muziek zo geweest, met films zo geweest, met boeken. De muziekindustrie en de filmindustrie willen ons doen geloven dat er nog steeds minder films worden gekeken en dat ze minder verdienen. Het is niet waar, er worden meer films gekeken, meer muziek geluisterd en gekocht dan nooit. Het enige, het is heel veel verschillende muziek. Het is niet allemaal meer de top 10. Dus we gaan op allerlei gebieden gaan we van one size fits all naar what size fits me. Wat betekent dat nou voor organisaties en teams waar je werkt? Jarenlang hebben we organisaties ingericht op massa. Ambtelijke apparaten, grote bedrijven, autobedrijven, noem maar op. En die zijn allemaal ingericht op efficiëntie. We doen dit en dat doen we zo vaak mogelijk en dat doen we zo efficiënt mogelijk. Maar het is natuurlijk kolder om te denken dat als iemand een probleem heeft, en dat geldt voor iedere organisatie, groot of klein, en dat probeert natuurlijk ook iedere, in mijn vak is dat ook zo, ieder internetbedrijf die probeert mensen wijs te maken dat zijn bedrijf precies de goede configuratie heeft voor jouw probleem. Dat vind ik zo knap, want als er een andere klant komt, dan zeggen ze dat precies hetzelfde verhaal weer. Moet je maar eens voor de grap naar een beurs gaan. Nou, ieder bedrijf is dat, ik heb de beste CMS, wij hebben de beste hardware, wij hebben de beste... Kan helemaal niet natuurlijk. Wat doet die genetwerkte samenleving van die zwerm, die aan die ZZP'ers? Als die slim is, dan stelt hij dus iedere keer de juiste configuratie rond het probleem samen. Hey, dus ik krijg nu een uitdaging in deze richting. Oh, daar moet ik dus een hele goede frontender voor hebben, daar moet ik een hele goede designer voor hebben, maar die moet wel heel veel van mobiel weten. Nou, en ik heb een kern van het team misschien in mijn bedrijf, maar ik zoek wel de specialisten eromheen. Dat kan niet als ik heel veel mensen in dienst heb, want ik moet die mensen wegzetten. Ik moet die uren volmaken. Dus dat gaat ook niet meer werken. Zingen. Dus we hebben open source, we hebben snelheid, we hebben flexibiliteit en we hebben de configuratie van teams. Dus als mensen nu tegen mij zeggen van ja, ik wil een bedrijf beginnen, hoe moet dat doen? Nou, dan ben ik het zeker eens ook met wat jullie zei, je moet het gewoon gaan doen. Ga het gewoon doen. Ga niet eerst een half jaar een plan schrijven. En want in een half jaar is er al van alles gebeurd. Of 3 maanden. Ga het gewoon doen. Want de het allerbeste manier om erachter te komen of iets werkt of niet, dat is door te doen. En ga dat niet testen bij... alleen maar mensen die je kent, want dan krijg je niet altijd het eerlijke antwoord. Dus je moet wel een beetje in het kale water durven te gaan. Wees bereid dat je het pad van de iteratie kiest, dus dat je niet van tevoren, en dan gaat het vaak mis nog steeds. Heel veel ondernemers die beginnen natuurlijk omdat ze een heel goed idee hebben. Daarom word je ondernemer, je hebt een idee, iemand anders die heeft dat niet bedacht en ik kan het beste, dus dan ga ik dat doen. Maar het kon wel eens zo zijn dat het misschien jij niet zo heel goed was. Dat kan, hè? Ik zeg, dat bespieren jullie natuurlijk niet zo, maar... Mij gebeurt het regelmatig trouwens.
Nou, onderneming van drie bedrijven, dan kan er al ergens gaat per ongeluk wel eens een keer wat goed. Dus je moet ook bereid zijn om, zeg maar wel dat stipje op die horizon te hebben, maar vervolgens ook met die feedback loop iedere keer om te kunnen gaan. En dat kan alleen als je heel flexibel blijft. Dus het slechte nieuws is, denk ik, dat we niet in een crisis zitten, maar in een transitie. Dat vind ik eigenlijk goed nieuws. Want dat gaat ervoor zorgen dat er nog, er moeten nog even een paar dingen schoongemaakt worden, er moet nog een beetje lucht uit. Maar die banken duurt het wel heel lang, vind ik. Ja, hoog gezeur, hè? Die worden ook allemaal een beetje natuurlijk geholpen. Ja. Ja, maar dat vind ik zo gek, hè? Ik heb dat helemaal verknoeien. Sorry. Het gaat beter met de wereld, want de boodschappenkarretjes bij Albert Heijn in Hoogland zijn weer groter geworden. Ja, je hebt gelijk, Kees. Dit is mij ook opgevallen. Crisis. Maar hebben jullie gezien wat er nu gebeurt in de bankenwereld? Want dat is ook wel weer grappig. Ook daarop kun je zien dat het gevaar niet komt uit de eigen branche. Ze proberen elkaar iedere keer opnieuw uit te vinden. Dus je hebt zelfs die draai van de naam op. De bank, ik heet nu knap. Ik doe het heel anders. Het is allemaal gelul, hè? Het is allemaal hetzelfde bedrijf. Tenzij al die verzekeringsmaatschappijen allemaal hetzelfde. Alleen ze hebben 24.000 labels en ze doen jou geloven dat het iedere keer wat anders is. Het gevaar komt niet uit het bankwezen zelf. Het gevaar komt ook weer uit de crowd. Peer-to-peer banking. Crowdfunding. Dus er komt een hele andere vorm van financiering weer aan. Dan gaan mensen gaan elkaar weer geld lenen. En bovendien het nut om je geld op de bank te zetten is natuurlijk... Ja, is de inflatie, dat is 3%. En je krijgt 1,5%. Dus dan kost je 1,5% om je geld op de bank te zetten. Dus ik zeg, geef het uit. Of leg zonnepanelen op je dak. Kun je het doen. Dus je ziet dat er heel vaak de gevaren van buiten. Dus wat ik ook altijd iedereen meegeef. Probeer zoveel mogelijk buiten je eigen branche ondernemers te ontdekken. Probeer zoveel mogelijk. Natuurlijk prima dat als je architect bent dat je één keer per jaar met allemaal architecten bij elkaar komt. En je zit te mopperen over het feit dat iedereen tegenwoordig zelf tekeningetjes maakt. Gebeurt. Maar dat schiet je niks meer op. Ja, dan heb je een middag, voel je je beter omdat je buurman hetzelfde probleem heeft. Dus ja, die wordt er niet beter van. Maar ga als architect praten met de slager. Ga als slager praten met iemand die modelbootjes bouwt. Ga als botenbouwer praten met iemand die of vraag aan de softwarebouwer hoe die een auto in elkaar zou zetten. Misschien kom je nog eens ergens op. Dus zoek anders gezin. Nou, dus eigenlijk was dat een beetje een verhaal. Ja? Als je mooi verhaal. Hebben jullie nog... Een stukje creativiteit dus. Oh, sorry. Ja. Oh, stom. Ja. Zo, heel goed. Creativiteit. Hebben jullie wel eens van Keynes Arcade gehoord? Ja? Oké. Okay. Dan, ik zou eens, ik stel voor, ik ga hem even uitleggen. Ik heb bewust geen, ik ga bewust geen beamer gebruiken. Keynes Arcade. Keynes schrijf je met C-A-N-E, apostrof S, Arcade. Keynes is een jongetje, was toen 8, 9. Zijn vader heeft een auto-onderdelenbedrijf in Amerika. En er komen heel veel auto-onderdelen binnen. En heel veel dozen. En Kane die is helemaal gek van arcades, van spelhallen, daar heb ik geen geld voor. Dus die is op een gegeven moment begonnen met een kartonnen doos en een plastic, noem je dat, goaltje, basketbalgoaltje, wat hij een keer ergens had gekregen, om zijn eigen arcade dingetje te bouwen, zijn balletje ging hij erin gooien. En op een gegeven moment ging hij dat steeds verder doen en op een gegeven moment heeft hij in het bedrijf van zijn vader aan de voorkant, dat er gebeurt toch niks meer, want zijn vader doet alles via internet, dus die front-office was toch al weg, heeft hij een hele kartonnen arcade gebouwd. En er kwam op een gegeven moment een man langs en die zag dat. Ik dacht, dit is leuk. En die zegt van, wat kost dat? Nou, wat hij zegt, nou, één keer kost 50 cent, maar je kan ook een fun pass kopen, kost je $5 en dan mag je 100 keer. Dus hij dacht, ja, dat is echt een goede deal, 100 keer voor $5. Nou, jongetje $5 betaald, fun pass. Hij zegt, wie heeft er nog meer een funpas? Ah, je bent de eerste. Iedereen maakte een beetje lol om Kane, want hij was een beetje een gek jongetje en spelen. Maar die man die was gegrepen door die passie van die creativiteit van het jongetje. Want die heeft met karton allemaal gekke dingen gebouwd, een flipperkast en allemaal de gekste dingen.
Dus je hebt er een film van gemaakt. Van, en die is op een gegeven moment op Facebook is die gaan posten. Dat er iets zoiets is als een Keynes Arcade. En dat hij het leuk zou vinden als mensen in Los Angeles een keer kwamen kijken. Nou, er hadden heel veel mensen zich op ingeschreven. Dus pa is een keer met Keynes naar een arcade geweest. En die komt terug en iedereen zat er te spelen. En een liedje gezongen. En een jongen helemaal blij natuurlijk. Helemaal geweldig. Maar wat gebeurt er? Dit is een hele beweging geworden. Dus als je Keynes Arcade 1 hebt gezien, dan zou ik Keynes Arcade 2 gaan kijken. En dan kun je zien wat er is gebeurd. Namelijk, dit is een hele beweging geworden. Want kinderen zijn die filmpjes gaan zien. En die dachten, dat is leuk speelgoed. Een kartonnen doos. Wauw, dan kun je maken wat je wil. Dus hoef je niet te spelen met iets wat iemand anders bedacht heeft. Dus fantasie, weet je, dat ding wat we mogelijk ergens nog hebben. Waarbij we dingen verzinnen waarvan andere mensen zeggen dat het niet kan. Totdat er iemand kwam die dat niet wist. Dat vind ik altijd een mooie. Iedereen zei dat het niet kon, totdat er iemand kwam die dat niet wist. En die ging het gewoon doen. Briljant. En het is nu een beweging geworden. En dat, daar hebben ze in Amerika hebben ze daar speciale dagen voor. En ook programma's op scholen. Om kinderen met elkaar samen te laten werken. Om met fantasie weer te stimuleren. Om creativiteit te stimuleren. Is een man van de NASA komt dan woord. Die zegt, ja, hey, dit is, ja, zo deed ik het vroeger ook. Vroeger maakte ik van karton ruimteschepen. Nu werk ik bij de NASA. Zie dat? Ik maak ze nog steeds van karton voordat we ze gaan maken. En dat is een hele beweging geworden. He, er zijn bedrijven die denken, kunnen we wat van leren? Wat zeg je? Ik maak alles van pallets. Van pallets? Ja, die maak je boven. Heb je gezien? Ja, ja. Dus we zijn eigenlijk door ons consumentengedrag en doordat we alles maar kopen, zijn we zo onszelf kwijtgemaakt, onze eigen creativiteit en onze eigen maakdrang, zijn we zo kwijtgeraakt dat we er niet eens meer aan denken of we iets kunnen maken. En dat is ook weer het leuke van wat er nu gebeurt. Heel veel mensen gaan wat nadenken voordat ze wat weggooien. Ik denk, nou, wat je zonder weg te gooien. Misschien kan ik het maken, of geef het aan mij, dan maak ik het en stuur ik het naar een derde wereldland. Ik krijg een tweede leven. Maar dat moeten we gewoon weer terugvinden. Ik ben ervan overtuigd dat als je denkt als een kind en eigenlijk deelt als een, ja, hoe zeg je dat? Deelt als een, denk als een kind en help me even. Volwassenen? Nee, volwassenen ben je niet. Nou, ja, dat was voor zichzelf. Kinderen delen ook. Ja, was denken en delen als een kind? Ja, deel als Sinterklaas. Ja. Hoi! Hey. Ja. Denk als een kind, deel als Sinterklaas. Deel als Sinterklaas. Dan denk ik dat je een heel eind komt. En daar heb ik dan dus een allerlaatste tipje. We hebben allemaal van die leuke posters. Hè? De ene is een nieuwe hebben, geef ze een nieuwe krijgen. Ik vind het ook een poster waard, hoor. Oké. Geweldig. Ja. Zij heeft het thuis, hé. Hij komt dan alle schoolstof door. Nee, joh. Kasteel. Ja, goed. Je moet eigenlijk ontleren op momenten. Als je dan hebt over delen, dat is dan mijn laatste tip. Als je, zeg maar, denkt van, hé, dat is leuk, hè? Dus reclame maken of communicatie is eigenlijk voor niks. En als ik eens hoor, dan, ja, de ondernemer, je moet het gewoon doen, dan komt het schip zelf binnen. Nee. Wat je eerst moet doen, is, je moet die relevantie ontdekken. Hè? Dus niet alleen wat relevant voor jezelf is, maar vooral wat relevant is voor de ander. Daar gaat het om. En als je denkt over delen is het nieuwe hebben, dan moet je delen om te delen en niet delen om te krijgen. Het zijn twee hele verschillende dingen. Niet verdelen, gewoon delen. Nee. En het mooie. Niet delen om te krijgen, maar delen om te. Nee, delen om te delen. Delen omdat je wil delen. Er zijn helemaal andere spreken. Je moet juist het gunnen van, aan degene waar je het minste kan verwachten dat je iets terug kan krijgen. Nou ja, dat mag. Dat is het delen om te delen, toch? Dat weet ik niet. Ik moet even over nadenken. Ik weet niet waarom je dat zou doen. Ik zou het delen aan degene die het meest nodig heeft en niet aan degene waarvan ik het minst denk dat ik het terug krijg. Vind ik geen logische gedachte, maar goed, dus dat kan ik niet zoveel mee. Maar dat maakt niet uit. Maar delen om te delen, dat maakt het niet uit aan je deel. Nee, precies. En ik ben erachter gekomen dat als je meer deelt dan je zelf nodig hebt, dat je altijd in overvloed leeft. Denk er maar even over na. Als je meer deelt dan je zelf nodig hebt, dan, want je krijgt namelijk altijd, via het universum, komt het altijd een keer naar je terug. Maar dus als je afgepast deelt, dat is wat ik bedoel. Want heel veel mensen zijn vaak, als ze beginnen met kennis delen, hebben ze nog zoiets van, maar Peter, wat moet ik dan wel en niet delen? Ja, maar dat is verdelen. Maar delen is toch iets samen, iets meemaken? Delen kan op allerlei manieren. Ja, oké. Okay. Ja, verdelen. Kijk, delen, je hoeft niet, als je de helft deelt, deel je ook. Het is niet dat je dan verdeelt. Maar het mooiste is, als je dingen deelt, die jou weinig kosten, voor iemand anders heel veel opleveren. Ja.
Laatst zei iemand, als ik met de ene kaars de andere aansteek, dan gaat het vlammetje van de eerste kaars ook niet minder branden. Nou, als je op die manier kan leven. Ja. Ja? Ja, dus als ik geld deel, wordt het voor mij minder. Als ik kennis deel, wordt het niet minder. Ik kan er wel meer van maken, kan er zelfs een gratis pand mee krijgen. Ja, dus je moet erover nadenken, wat kan ik delen, wat voor iemand anders heel veel waard is, wat voor mij heel weinig moeite is. Want dan kun je namelijk heel veel delen en dan kost het jou geen moeite. En dan krijg je er meer voor terug. En dan bedoel ik dus, als je meer deelt dan je zelf nodig hebt, leef je altijd in overvloed. Daar ben ik echt van overtuigd. Dan wil ik daarmee eindigen.